Ja, welkom bij Boxkeeper Plays. Vandaag ga ik weer verder met Mafia en dan het derde deel van Joe's Adventure. Ik moet even opschieten, want zoals je rechts onderin kan zien, wordt gezocht door de politie. Dus ik zou ergens moeten vluchten. Ik weet even niet waar ik naartoe ga vluchten. Hey, een taxi. Ik word beschoten, dat is nog veel erger. Oh, hier kan ik nergens heen. Dat is helemaal lekker. Oh, ik koop hem wel om. Niet schieten. Omkopen, $200. Ik weet niet hoeveel geld ik heb, maar ik heb, als het goed is, genoeg. Let's just cut to the chase, huh, fellas? Thanks for the contribution to my retirement fund. Oké, man. Zo, jongens. Tot ziens. Nou, als ik een beetje ballen heb, pik ik die auto, maar dat doe ik niet. Ik ga op zoek naar een andere auto. Ik weet even niet wat mijn missie is momenteel. Ik kan het ook even niet zien. Goed, eerst even op zoek naar een auto. This is me rolling, the hating. Oyster Bay. Kijk, dat is een mooi bakkie voor Joe. Pick the lock. Hou het netjes, valt het niet zo op allemaal. Oké. Move the pin. Ik moet altijd even kijken hoe het ook weer zit hoor. Even kijken, groen, enter. Enter. Groen, enter. Zo, die is mijn. Oké, here we go. Nou, ik heb inmiddels even een klein sprongetje in de tijd gemaakt. Want anders, het was best wel een stukje rijden en dat is behoorlijk saai. We gaan een missie doen. En, lang verhaal kort. Het gaat erom dat ik moet een lijk moet ik wegbrengen. Die ligt in een taxi. Nou, ik zal het je wel heel even laten zien. Ik vertel wel... even kijken hoor, get in. Ik vertel gaandeweg wat er moet gebeuren. Maar het is een hele pittige missie in ieder geval. En ik ben al meerdere keren dood gegaan inmiddels. Maar dat mag de pret niet drukken uiteraard. Want ja, het is en blijft een spel. En je moet het blijven proberen. Hè. Dan word je handig. Dan word je goed in een spel. Dat is de enige manier. Blijven proberen. Oké, nou, dan parkeer ik de auto netjes hier zo. Beetje zo, hop. Kijk, die mensen zijn al bang. Die kennen me inmiddels. Want ik ben natuurlijk een maniak in de auto. Ik rij als een dwaas. Oké, naar de overkant. Hier staat een taxi. En in deze taxi. De taxi, daar gaan we er hierin. Get in. Oké. Gaan we. Oh, slecht begin. Kijk, dat lijk. Je kan die kofferbak die kan je niet meer dicht doen. Maar goed, dat lijk dat is dus. Dat zorgt er dus voor dat we gezien worden. Oké, linksaf, go. Maar rechtsaf. In één keer moeten we rechts. Gaat weg. En daar gaan we. Kijk, dit is gewoon echt pittig. Dit is gewoon een pittige missie. Ik ben niet voor niks tig keer dood gegaan. Want die auto's die rijden gewoon but. Die hebben een onwijs nasleep deze auto's. Daar word je echt helemaal eng van. Als je in een bocht doorgaat, dan gaan die dingen alweer driften. Dus dat, hè, doorglijden. Dat is echt wel... Echt wel shit. Maar goed. Gewoon ervoor gaan. Niks aan de handbox. Je kan het. Hoe meer ik afrem, des te dichterbij die politie komt. Of zoals we in Den Haag zeggen, de walte. Dan komen de walte. Kijk, die gaat goed. Dit gaat lekker. Maar voor hoe lang? Voor hoe lang? Dus bij de bocht is het vaak... dan is het knudden. Ik moet daar rechtsaf. En dat zal ik wel doen ook. Hup, over de stoep heen. Dat scheelt een hoop rijden. Huppertee. Eventjes lekker doortrekken hier. Naar links. Kijk, ik weet de weg wel. Dat is het probleem niet. Maar ga ik dit trekken in het verkeer? Kom erop. Kijk, dat is een hele scherpe bocht dit. Oké, go, boxkeeper, please. Je weet zelf. En door. Nou, wat is nou precies de bedoeling? Ik moet dat lijk wat achter in die auto ligt, die moet naar een sloop toe. Naar een autosloop, want ik moet natuurlijk dat lijk dumpen. En ik moet zeggen, ik durf het bijna niet hardop te zeggen, maar ik doe het toch.
het gaat beter dan de laatste keer dat ik hier reed. Hup, een beetje snijden en gaat weg. Zo, ga ik het ook, zo doe ik het ook altijd als ik naar mijn werk ga, hè, door die Maastunnel. Alles en iedereen afsnijden. Hup. Ik ben nog wel wanted. Zie ik. The Riverside itself. Oké, okay, dan gaan we lekker door. Hup, door die bocht heen. En we trekken hem flink aan. En dan moet ik hier naar rechts. Nou, ik ben al verder dan, dan dat ik tot nu toe geweest ben. Even kijken, rechtdoor. Kom maar op. Want normaal gesproken word ik beschoten en gedaan. En dat valt nu blijkbaar dus wel mee. Rechtdoor, rechtdoor, box. Ik blijk hier goed te zitten. Oké. Nou, ik ben er bijna. Niet te geloven. Oh, wacht, hij moet erin. Hij moet in dat ding. Oké, en eruit. Zo. Even die pers aanzetten. Oh, leuning tegen mijn bal aan. Oké. Crusher. Get to the safe zone. Ik weet niet waar die safe zone is. Smash the window. Go. Tak. Waar is die safe zone? Even op de kaart naar de safe zone. Huppatee. Oké. Ja, gas. Mooie wagen trouwens. Oh, dat was gewoon te lopen. Hier eruit. Oh, dit slaat helemaal nergens op. Vandaar dat hij zo dik is. Ik heb de missie gehaald. Dit is echt niet te geloven, zeg. Ik ben een partij dood geweest. Echt niet normaal meer. Maar goed, dan gaan we lekker door. Continue. Begin your next mission. Maar wat is hier bij B dan, vraag ik me af. Hier, het is alweer avonds. Het is inmiddels al avond ook. Ik heb nog geen hap naar binnen. Even kijken wat hier te beleven valt. Niks. Hallo. Nou. Oké, hier valt niks te beleven. Terug naar de auto dan maar. Ik durf het bijna niet te vragen, beste kijker, beste abonnee. Hartstikke leuk dat je zit te kijken. Zal ik gewoon nog een missie doen? Of vind je het wel... ben je er wel even doorheen? Weet je wat? Ik ga gewoon nog een missie doen. Zo, even een klein sprongetje in de tijd gemaakt. Ik ben inmiddels bij het ziekenhuis van Mafia. Empire General Hospital. Nou, ik hoop niet dat ik daar naar binnen moet. Ik denk dat ik wel iemand daar... Ja, dat ik ervoor moet zorgen dat er iemand naartoe moet. Maar dat zien we dan wel weer. View the mission. Some little shit back, bla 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 bla. Ik heb geen idee, joh. Ik heb geen zin om te lezen. Ik heb gewoon gaan. Steal the car from the police station. Oké. Okay. Ongetwijfeld. Met de auto gaan we daar naartoe. Gewoon gas erop en altijd goed. Huppatee. Wat een mooie wagen. Tuurlijk. Vol erin. Ga weg, opa. Gas, gas, gas. Even goed er lekker hard rijden hier zo. Altijd lekker. Over de stoep. Oké. Nou, die auto die staat hier links om de hoek. Ja. Er zit er maar één ding op. Ga eruit, Joe. Oh, die jongens hebben niks door. Go, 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 Joe. 10-4. Maar waar moet ik heen hier nou? Wat? Is die niet eens open? Smash. Oké, okay, nou moet ik heel gauw maken dat ik wegkom. Ik weet bij God niet waar ik heen moet. Use extreme caution. Use automatic weapons is authorized. Oké. Okay. Even gezellig een autootje jatten op de vrijdagavond. Oh my god. Zo, hup. Alles en iedereen mee. Huppakee, daarheen, tuurlijk. Nou weet ik alleen niet of die auto heel moest blijven, ja of nee. Maar dat zien we dan wel weer. En gas erop houden.
kom je toch niet meer bij, moet je die muziek horen. Alsof er iemand dood is. Nou ja, go, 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 go! Go, Joe. Oh, die auto stuurt zo kut, hè, kan ik je vertellen. Oké, en gas. Gas, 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 gas. Boah, hij rijdt wel hard, kan ik je vertellen. Ik val op, hè, dat is het probleem. Ik val gewoon op. Ik loop zo te knoerten door die straten. Weer hier erin. Oké, gewoon rustig rijden. Joe, rustig. Even het voetje op het gas. Ja, hier erin. En toch weer naar die sloop toe. Ik ben trouwens wel lekker bezig vanavond, zeg. Weer die bocht. Ook weer erin trappen ook. Hè. Een beetje jammer. Achteruit en gaan. Wat is dat? Moet hij ook de pletterij in? Ik ben daar. Get out. Get back into the car. En dan? Oh, daar. Ik heb nog tijd. Ik heb nog tijd. Ik heb nog tijd. Oh, ik moet echt die auto. Oh, wat zout dit. Ga erin. En dan? Ja, zo is het, Joe. Ja, we zijn er. Ja, dit is toch wel weer goed gedaan. Je kan zeggen wat je wil. Ja, ik wil het hier eigenlijk wel even bij laten. Want er zijn nog veel meer missies. En die gaan er ook. Excuus, neem me niet kwalijk. Dat is een beetje smerig wat ik nou deed. Ik heb net gegeten. Ja, wat wou ik nou zeggen? Oh ja, dat er nog veel meer missies aankomen. En ja, gewoon duimpje omhoog. En een beetje commentaar achterlaten. Vind ik altijd leuk. Ik heb trouwens weer de vraag gekregen hoe dat nou precies zit met Photoshop. Tutorial die er binnenkort aan gaat komen, die komt er ook aan. Maar het is even geduld hebben, want er gebeurt momenteel zoveel. Er komen nog een aantal spellen komen eraan, dus het duurt heel eventjes. Nou ja, ik hoop dat ik hier je begrip voor kan krijgen. In ieder geval wil ik het hierbij ontzettend bij gaan laten. En ja, zie ik jou weer heel gauw bij de volgende keer. En ook de groeten namens Joe uiteraard. Joe, daar krijg je ook de groetjes van. Tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken. Toedeloe bij Doki. Hi.